Ja, en deze nek-aan-nek race houdt ook de gemoederen in Limburg flink bezig. I need your vote. I need your help. Walk with me. Tomorrow we begin a new tomorrow. You've seen the gray hair on my head to show you what it means to fight for change. Ja, een carnaval in stijl, het lijkt wel een duivelsfeest. Fijn dat u kijkt, dit is Goedemiddag Limburg. Hartelijk welkom, fijn dat u kijkt. Een nieuwe aflevering van Goedemiddag Limburg op deze dinsdagmiddag. Ja, het is eindelijk zover. Vandaag wordt de titanenstrijd van Obama en Romney definitief besloten. Want de Amerikanen mogen naar de stembus. Hartelijk welkom, Jacqueline Schoonheim en Elie Berenbaum. Bijna Amerikaan, maar al heel wat jaren wonen jullie in Limburg. Jacqueline, met jou te beginnen. Is het een bijzondere spannende dag dan toch voor jou? Nou, spannend, ja, ik vind van wel. Ja? Ik denk hangt veel af van de keuze die gemaakt wordt in deze verkiezing. Bijna in alle verkiezingen, hoor. Dus ik vind het wel spannend. Ja, je volgt dat ook met speciale interesse? Zeker. En ik heb ook echt moeite gedaan om mijn absentee ballot op te vragen en weer terug te sturen. En ik ga vanavond... En wat is dat, een absentee ballot? Dat is stembiljet? Dat is een stembiljet, ja. Dat ik als afwezige uit Amerika kan hier opvragen en krijgen en dan hier invullen. En ja, dan want je bent echt nog meegeteld. stemgerechtigd en mag gewoon meedoen. Ja. Hoe lang geleden heb je dan gestemd? Een week geleden. Een week geleden? Ja. En toen opgestuurd. Elie, hoe zit dat met jou? Ik mag je en jij aan iedereen sowieso vandaag zeggen. Ja. Hoe volg jij het? Familie, vrienden, Google, internet, Huffington Post, CNN. Ja, maar ook intensief volg je Ja, best wel. Het tweede debat heb ik de hele nacht gevolgd. Weer gewoon een hele nacht slapen, nog opgeofferd. Vond het heel spannend, prachtig debat. Ja. Echt een schitterend theater ook. En ook vorige week het stembiljet ingevuld. 6 weken geleden, was vrij vroeg dit jaar. Okay. 1 jaar was ik 1 uur te laat. En mag ik vragen op wie jullie gestemd hebben? Democraten, Republikeinen? Doe je niet in Amerika? Doe je dat in Amerika? Echt niet. In Amerika doen ze dat niet, maar we zijn Nederland, hoor. Nederland doen we dat wel. Maar in Nederland doen ze het ook niet. Zijn we als je Amerikaan iemand of vraagt, Nederland? Wat doen we? Nou, ik denk... ik kan zeggen, in welke staat heb jij gestemd eigenlijk? Oregon, oké, en ik in Michigan. Oh, Michigan is Obama, toch? Michigan gaat... het is maar het is bijna altijd een democratische staat. staat. We gaan het niet horen. En Oregon? Ik hoor nou genoeg. Dat is democraat. I voted for Osama bin Laden. Obama. Oh my god. We gaan het dadelijk meer over hebben. Want hoe verschilt nou die Amerikaanse verkiezingen van de Nederlandse verkiezingen? Maar aanstaande zondag is het de 11e van de 11e. En er wordt natuurlijk traditioneel het carnavalsseizoen geopend op het Vrijthof in Maastricht. L1 is daar uiteraard live bij. Maar er is meer. Want voorafgaand aan dat officiële gebeuren op het Vrijthof zenden we 's morgens het documentaire uit. De Duvels van Stijl. Gemaakt door Maartje Timmermans. Hartelijk welkom. Maartje zit aan tafel. Fijn dat je er bent. De Duvels van Stijl. Het gaat over een hele oude carnavalsvereniging uit Stijl. Zeg ik het zo goed? Heel kort door de bocht. Ja, het zijn 2 verschillende dingen. Je hebt het ketelgerecht, dat is al heel oud. En je hebt de carnavalsclub, de Keteliers, die de naam daaraan danken. En het gaat over beide. Dus een stukje historie. Maar het gaat ook over, voornamelijk over hoe ze het nu nog beleven. Want het is natuurlijk al oeroud. En... Ja, het is een bijzondere vereniging. Theo Tuithof, hartelijk welkom. Oud-voorzitter van de carnavalsvereniging De Keteliers. Dat klopt. De Keteliers is, laten we eerlijk zijn, geen vereniging zoals een normale carnavalsvereniging. Nee. We in Limburg zien. Nee. Vaak hebben we Raad van Elf en een prins of misschien een vorst. Maar hoe zit het bij jullie? Wij hebben dus wat... een andere carnavalsvereniging heeft de prins, hebben wij een vorst Lucifer. Dat is dus de duivel die al die andere duivels die eromheen lopen moet aanzetten
om tot straks dat ketelgerecht te komen tot die uitspraak voor de rechters dat hij de ketel in moet, omdat hij wat uitgevreten heeft. Ja, dus dat ketelgerecht, dat is eigenlijk een soort van gerechtshof, zeg ik dat goed? Ja. Die doet uitspraken over mensen die zich misdragen hebben? Ja. En is dat mensen die zich plaatselijk misdragen hebben? Dat kan. Vroeger was het alleen maar een plaatselijk vergrijp, maar de laatste jaar moet ik eigenlijk zeggen van na de oorlog, worden er ook wel dus dingen bij de horens gepakt die buiten steel vallen. Letterlijk bij de horens gepakt, bij de duivelse horens. Ja. Maartje, is dat de reden dat jij deze carnavalsvereniging bent gaan volgen? We zien wat beelden. Het ziet er heel anders uit dan dat we carnaval kennen bijna in alle plaatjes. Ja, dat klopt. Het is anders. Het geeft sowieso al een kleurrijker portret. Ja. Maar ik vind het ook heel bijzonder dat het een van de oudste ketelgerechten van Nederland nog is. In zodanig dat het nog steeds zo uitgevoerd wordt. En ja, ik ben dan toch filmmaker en ik wil dat graag vastleggen. Ja. Dus dat is dan mijn interesse daarin. Ja, en daarnaast inderdaad van hoe beleven de mensen dit in de huidige tijd? Hoe zien ze zichzelf? Ja, maar je zegt, dit is een van de oudste en die er nog zijn, ketelgerechten. Zijn er meer geweest en zo ja, waar? Ja, in ieder geval Maastricht, dat we weten. Ja. Ik heb begrepen dat het ook nog wel eens opgevoerd wordt. Ja. Maar dat schijnt op meerdere plaatsen geweest te zijn in Nederland. Klopt. Want Thea, wat is de bedoeling daarvan? Want het is op zich wel een kenmerkend voor de carnaval dat we in Buten de politieke, met name dat maatschappelijke problemen op de korrel nemen en daar ruimte en vrijheid krijgen om ons op een ludieke manier het mening te geven. Is dat de oorsprong daarvan? Nee, de oorsprong die ligt al heel ver terug. Voor ons is dat nog altijd, om precies te zijn, 1883. Toen is er dus in Tegelen zijn er toen vervelende dingen gebeurd. Er was dus de Woltersbank in Venlo, die hadden nogal wat dubieuze dingen uitgehaald, waardoor dus heel veel mensen, heel veel mannen, dus op Steel en in Tegelen werkloos werden. Ja. En zoals dat komt, dan zitten ze in een café achter een glaasje bier en dan willen ze toch een gram halen. En er was toen iemand die had zoiets gezien rond Luik. Of dat Maastricht is geweest, weet ik niet. Die duivels en dan dat volkstribunaal met die rechtspraak van de duivels en de rechters. En zo is het eigenlijk ontstaan? Zo is het eigenlijk ontstaan, ja. En tot onze grote verwondering is het nog steeds en het wordt steeds actueler voor ons. Dus, Zullen we eens kijken naar wat beelden over hoe zo'n rechtszitting dan gaat? Ja. Beelden uit de jaren 60, waar iemand uit een belangrijk persoon dat jaar berecht wordt. Ja. Het ketelgericht. Een levende volksrechtspraak die ruim 80 jaar geleden door een Franse schaapherder naar hier werd meegebracht. Vanmiddag vond dit ketelgericht en de helse afstraffing door vorst Lucifer plaats. Het eerste slachtoffer Phil Bloem. Niet de echte natuurlijk, maar een plaatsvervangster. Weet je, steeds van een beetje warmte echt wel goed door geluid. Toen heerst een economische toestand van het land veel schaar aangedaan. En daarom ken ik scherper dan de ketel in mijn tig. Men geeft hier collectief lucht aan zijn gevoel van afkeuring. Phil is de schuld van de malaise in de textielwereld. Ik ga even naar onze Limburgers uit Amerika, om het zo te zeggen. Vieren jullie carnaval? Nou, niet in Michigan, waar ik vandaan kom. Maar hier, in New Orleans, want u woont al 20 jaar volgens mij in Limburg. Ja. Viert u wel carnaval? Ja, zeker. Ik ben wel, ja. En, ja? Ook verkleed en zo? En alles erop en aan. Kende u dit? Nee, dit is een ketel. Ketelgericht. Nee. Maar ik vind het wel hartstikke grappig en onderhoudend. Nou ja, grappig. En lief eigenlijk. Nou, ik vond het ook wel eng. Ja? Hoe snap je dat? Want ik heb de documentaire gezien, Maartje. Je krijgt een goed beeld over wat er dan gebeurt. En het heeft ook wel wat grimmigs. Zeker als je dat nog nooit gezien hebt, kan ik me dat voorstellen. En zeker als kind zijnde bijvoorbeeld. Ja. Ik kan mezelf als kind nog herinneren dat toen ik voor de eerste keer dat ketelgerecht zag, dat was in 1952. Nou, ik was bang, ik ben gaan lopen gewoon, ik wil hem niet zien. Ja, ik kan hem wel, dat zie je ook wel zo. Ja, ik kan me voorstellen. Want iedereen wordt ook met heel veel moeite geschminkt. Dus als kind denk je wel, wow, maar dit is heel eng. Ja. Wie bepaalt er wie in de ketel gaat?
We hebben daar een commissie voor binnen onze vereniging. De commissie. En die, als het ketelgericht een plaats gaat vinden, dat is niet elk jaar, dan komen die al ruim van tevoren bij elkaar. En dan worden er zo eens wat gewoon op een leuke manier bij elkaar zitten. Met een potje bier. Ja, natuurlijk. Dan komen de mooiste ideeën van gedachten gewisseld wie we nu aan moeten pakken. En dan op een gegeven moment gaat dat groeien. En dan is dat bekend wie dat gaat worden. En dan gaan we ons kalm aan het werk. Er zijn ook weer jongens binnen die commissie voor die gaan de tekst schrijven hiervoor. Want het is een soort toneelspel, zeg maar. Ja. En zo groeit het al zo kalm aan. Totdat het een eigenlijke spel, dat moet dan natuurlijk geoefend worden met wat repetities. We zijn daar toch al maanden van tevoren mee bezig. Ik geloof dat we... Ja, dat is een grote organisatie, dat zien we ook wel. Maartje, jij bent dit helemaal vast gaan leggen. Afgelopen jaar heb jij de ketelaars gevolgd. Het is een mannenvereniging, dat wordt me ook wel duidelijk in het documentaire. Ja. Mocht je daar overal bij zijn? Hadden ze daar moeite mee? Nee, daar is geen moeite mee. Nee? Oh, gelukkig. Dus, je mag gewoon infiltreren binnen de vereniging. Ja, volgens mij wel als de eerste vrouw, dat wel, volgens mij. Eerste vrouw? Zo. Achter de schermen en alles meemaken, ja. Dus, het is echt een mannenwereld. Mannengezelschap. Ja. Behalve dan de vrouwen Justitia, die wil ik hier nog wel noemen. Hè. Dat is die mevrouw die met die weegschaal. Geblinddoek staat, maar tegenwoordig niet meer geblinddoek. Even die ketel, want het gaat er dus om mensen die zich maatschappelijk slecht misdragen hebben, op welke manier dan ook. Die worden dan berecht. Die moeten de ketel in. Wat krom is. Ja, zoiets. Die moeten de ketel in. Maar wat gebeurt er? Want onder die ketel hangt daadwerkelijk een vuur. Ja, het is zelfs... Maar kunnen we de truc achter de ketel, mogen we die weten? Maartje, jij weet hem, denk ik. Nou, dat mag je rustig weten, hoor. Ja. Het is geen lolletje om erin te liggen, laat ik dat voorop stellen. Oh. Is dat zo? Maar het is niet gevaarlijk? Het is gelukkig nog altijd goed gegaan. Dat we weten, dat we weten. Even kijken. Elie, wilt u het zien? Want we hebben beelden van de stoker die dan dat vuurtje onder die pan aan heeft. Mijn pap is vroeger zij stoker geweest. En ja goed, wie ik zo'n dabberke was, wie ik net kon lopen, sting ik al boven op een wagen mee. De huur is natuurlijk aaier. Gij is de wereld verkennen. Gij is ander dingen doen. Maar uiteindelijk blijft de ketel toch kriebelen. Ik ben een echte stoker, joh. Een echte pyromaan. Fijn als je wilt dat je er bovenin gaat. Maartje, jij hebt ze gevolgd. Afgelopen weekend is de documentaire in première gegaan in Stijl voor de mensen. Ja. Hoe waren de reacties? Ja, heel positief. Ja, iedereen was heel trots. Dat het ook allerlei facetten komen dan ook voorbij. En je ziet echt de hele club, alles wat ze doen en de organisatie daarachter. Dus ze waren allemaal heel blij dat het echt een filmisch document is. Voor wie heb je het gemaakt? Heb je het echt voor de inwoners van Stijl gemaakt? Of wil je er een breder publiek mee krijgen? En wat had je willen laten zien? Ja, eigenlijk beide. Ik vind het heel belangrijk omdat het nu allemaal vastgelegd wordt op film, om het vast te leggen. Maar ik denk ook, als je in Utrecht dit laat zien, of inderdaad deze mensen die aan de tafel, die zeggen ook van, wat is dat dan? Mensen in de ketel gooien. Ja, dat is toch wel een vreemd fenomeen eigenlijk. En middeleeuws. Ja, ook. Ja, ik had het nog niet gezien. Heksenverbranden, ketelverbranden. Ik was zeer tevreden, ja, we mogen er maar 2 weggeven. Hè? Ja, zeker. Hebben we een leuke vraag? Misschien moeten we vragen aan de mensen, wanneer wordt u uitgezonden bij L1? Ja? De Duvels van Stijl. Wanneer wordt u uitgezonden bij L1? Stuur een mailtje naar goedemiddag@l1.nl. Een stukje cultuur, Limburgse carnavalscultuur, die u dan op band heeft. Mooi documentaire, prachtig gedaan. En aanstaande zondag is hij te zien. En meer ga ik niet zeggen. Want we gaan niks meer. Dank jullie wel. Graag gedaan. En dan naar Amerika, want vandaag mogen de Amerikanen naar de stembus. En onze gasten Jacqueline en Elie hebben er jarenlang gewoond. Gaan jullie tot vannacht, middernacht kijken? Tot de uitslag bekend is? Tot er het is wel... Ik denk dat wij eigenlijk niet veel weten tot heel vroeg in de ochtend. Dus ik denk, wat ik ga doen is heel vroeg opstaan. Wekker zitten, Ja, en dan gaan luisteren. Anders zit je urenlang gewoon precies. De spanning wordt ontzettend opgevoerd. Daar is CNN ook ontzettend goed in. Ja. Dus maakt het dat gelijk ook... Dat brengt me bij de vraag... is het niet één groot theatrale poppenkast? Die hele
verkiezingen in Amerika. Tuurlijk zit er een gevolg aan. Maar het wordt wel heel groot gemaakt. Of is dat wat wij Nederlanders ervan denken? Nee, het is veel hype. Het is veel hype. Het is wel heel groot. Enorm veel hype. 2 miljard. Er gaat ontzettend veel geld in. Ja. Dus het is wel heel anders dan wat wij hier gewend zijn. Wat is het grote verschil? Geld, denk ik. Ja, maar los van het geld. Kijk, kan je je voorstellen, Rutte, wat je net zag Romney. Morgen, beloof ik jullie, Nederlanders, begint een nieuwe toekomst. Voor allemaal, beloof ik je, een nieuwe toekomst. Als Rutte dit zegt, wordt hij weggelachen. Hij wordt niet serieus genomen. In Amerika gaat er als koek blijkbaar. Morgen begint een nieuwe toekomst voor ons allemaal. Dat werkt daar, hier niet. Waarom? Hier zal het bombastisch zijn. Maar daar begint het ook. 2 jaar geleden is dat hele campagne al begonnen. Formeel begonnen. Hè? Ja. En hier, een maand voor de verkiezingen, dan beginnen ze een beetje op pad. Maar nog niet domineert het de televisie. Maar ligt het ook aan het systeem? We hebben natuurlijk in Nederland een heleboel politieke partijen. Iedereen kan eigenlijk een partij oprichten. In Amerika heb je 2 stromingen. Maakt dat veel uit? Nou, Elie zegt van niet, maar ik denk van wel. Heb je 3, maar het is het poldermodel. Hier heb je het poldermodel. Hè? We moeten het eens worden. Vergeet het poldermodel in Amerika. Ze worden het gewoon niet eens. Maar vergeet een kleine partij te zijn in Amerika. Dat lukt gewoon niet. We hebben dat mijn hele leven gezien. Je hebt nooit een serieuze 3e partij of 4e partij die mee kan dingen. Het systeem is anders. Het 2-partijsysteem zit zo diep ingeworteld, denk ik, dat het wordt ontzettend polemisch. En dan gooi je dat geld er allemaal in. En ook de macht van de grote bedrijven, die hebben ook heel veel te vertellen. Ja, omdat daardoor kun je ook veel geld stoppen in 1 partij. Ja. Elie, je zegt net, we hebben hier een poldermodel en ze discussiëren met elkaar. In Amerika gaat het hard op hard. Zullen we kijken naar, daar hebben ze wel een van de campagnefilmpjes van Romney en van Obama. Zullen we even kijken? Gepolariseerd, ja. Dat is helaas. Ja. I'm Barack Obama and I approve this message. It started like this. I speak the language of business. I know how jobs are created. But it ended like this. One of the worst economic records in the country. When Mitt Romney was governor, Massachusetts lost 40,000 manufacturing jobs, a rate twice the national average. He cut taxes for millionaires like himself while raising them on the middle class. So now, when Mitt Romney talks about what he'd do as president, I know what it takes to create jobs. Remember, we've heard it all before. I know how jobs are created. Romney economics. It didn't work then, and it won't work now. Ja, kijk. Er zijn 2. Met 3 wordt het moeilijk om dit spelletje. Maar als er 2 zijn, de andere begint, moet je volgen in feite. Als jij niet doet... En hier begint niemand op die manier. Dus je hoeft niet te volgen. Ik snap het niet precies. Nee, wat hoef je niet te volgen. Als de een de ander zwart maakt, moet de ander ook... Als de een begint hard te spelen, dan moet je ook hard gaan spelen. Voetbal ook, hoor. Ander begint, maar hard begint, je moet ook hard spelen. Als die ander niet begint, hoef je niet te doen. Nee, maar als er 3 zijn, dan hoef je... Is er maar 1 die hard speelt, zijn er 2 niet? Oké, dat gaat niet. Misschien is het een heel andere dynamiek of zo. Ja, maar er is ooit iemand mee begonnen en het wordt geaccepteerd. Het hoort bij de campagne. Ja, maar de media speelt ook een ontzettende rol in. Ik bedoel, dit is entertainment ook. Als ik mijn moeder bel, dan is constant de televisie aan op de achtergrond. En zij kan zelfs niet stemmen. Zij is nog altijd Nederlandse gebleven. Ja. Maar ze vindt het van 8 uur 's ochtends tot 12 uur 's nachts is ze daarmee bezig. En dat al maandenlang. Dus dan komt zo'n orkaan als Sandy en is er even rust. En ik denk dat mensen dat ook zo hebben ervaren. Het is gewoon, ik vind het een hele andere cultuur. Iets wat ik onderschatte toen ik hier eerst kwam wonen. Want? Ja, dat de politiek zo anders gaat. Las Vegas cultuur, show, big, it's a show. Het is inderdaad entertainment. Het is een deel show en het is ook theater. Heel veel speciale interessen, special interest noemen ze dat. Met die political action committee en zo. Daar kan je heel veel invloed kopen. Ja, laten we nog even kijken naar het filmpje van Romney. Ja. Who will do more for the auto industry? Not Barack Obama. Fact-checkers confirm his attacks on Mitt Romney are false. The truth? Mitt Romney has a plan to help the auto industry. Obama took GM and Chrysler into bankruptcy and sold Chrysler to Italians who are going to build Jeeps in China. Mitt Romney will fight for every American job. I'm Mitt Romney, and I approve this message.
Ja, hard op de man. Hard, niet op de bal, niet op de boodschap, maar op de man. Ja, dat is ook zo. Ja, het gaat bijna meer om een gevoel, om emotie, om de man zelf, dan dat het om feitelijke politieke vraagstukken gaat. Ja, maar je kan die feiten niet ook in soundbites passen, weet je. Dus het moet snel op tv mensen heel kort bereiken. Ja. Mensen gaan niet luisteren naar argumenten die dan met feiten gestaafd moeten worden enzovoort. Dat heb je veel meer hier. Dus het gaat om gevoel. Ik denk dat het En gaat spelen om op de gevoel. emotie. En Ja. ik praat meer over mijn moeder, maar die zegt al vaak wel, weet je, die ene is toch knapper dan de andere. En ja, dat is een belangrijke rol. Ja. Dat speelt dat. Ja. Maar dat zal hier ook wel zijn. Dat zal hier ook inderdaad. Ja, ik denk het ook. Maar misschien kom je er niet zo gauw weg mee. Als je goed kan praten, goed kan debatteren. En zo'n Samson, niemand is, of veel mensen mogen oneens zijn met zijn boodschap, maar die vinden wel dat hij een erg knap, slimme man is. Hè? Die veel feiten kan neerleggen op tafel en punten kan scoren. Maar ik denk dat het ook met de media te maken heeft. Vooral de media hier is niet de media in de States. Ja, denk ik zeker. Nederland gedraagt zich denk ik heel anders dan de media in de States. De media is zo belangrijk. Ja, klopt. De boodschap. Veel meer uit, boodschap. Bam, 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 bam. Hoe voelt dat dan voor jullie als Amerikaan? Als jullie al zo lang hier wonen, 20 jaar... Eli, hoe lang ben je al? Bijna 40 eigenlijk. Ja. Hoe voel je Jacqueline, voel je je Amerikaan of voel je je Nederlander? Ik voel me echt beide. Ja. En hoe langer dat ik hier woon, ook hoe meer Nederlands ik me voel. Maar goed, ik heb nog altijd dat ik Amerika een fantastisch land vind, ondanks de politiek. Ja, die roots, die liggen er toch. Die liggen er toch. Maar ik vind wel de politiek ik heb het als een grote verfrissing gevonden toen ik hier kwam. Dat ik ook kon rustig stemmen op een partij die echt plaats ging nemen in het parlement. En dat ik niet hoefde op straat met een spandoek. Want ik heb ook heel veel gedaan in Amerika. Weet je, als je niet bij de twee partijen hoort, dan ben je op de lunatic fringe in Amerika. Okay. En de partijen zijn ontzettend naar elkaar toegegroeid. Okay. Ja. Nou, laat het wel wezen. Amerika bestaat niet. Amerika bestaat niet. Ik voel me zeer thuis in San Francisco, New York, een heleboel plaatsen. Ja. Een heleboel plaatsen voel ik me helemaal niet thuis daar. In Nederland zijn er ook plaatsen waar ik me niet thuis voel, maar niet zoveel waarschijnlijk, hoor. Amerika, dat beeld van Amerika, Amerika is zoveel verschillende landjes en etnische groeperingen en milieus. Het is natuurlijk ontzettend groot. Amerika, wat is Amerika? Ja. Maar wat voel jij, hè, Eli? Ik voel me... Ja, ik heb daar asiel gekregen, opgegroeid. Ik woon hier al heel lang. Ik ben er nog steeds heel veel daar. Ik heb familie, vrienden daar. Ja, ik maak het verschil niet. Voor mij is het helemaal niet zwart-wit. Nee. Aardbewoner. Ja, ik ben ook veel... Ja, ik heb familie in Israël, vrienden in Spanje. Ik bedoel, het is niet zo van dit of dat. Ja, ik voel me thuis waar ik ben. Ja, nu in Limburg. Voel je dan Limburg? Ja. Hier wel, op dit ogenblik wel. Hier wel. Ja. Toch een beetje Limburgs met Limburgse vlaam, carnaval. En, lekker vlaai. Ja. Maar toch met speciale belangstelling straks de verkiezingen volgen. Doen jullie dat, Maartje, Theo? Nou, alleen Nederland. Ja. Niet dat ik niet naar de televisie kijk nu met die verkiezingen in Amerika, maar dat volg ik niet zozeer. Nee, misschien de uitslag maar. Toch heeft het impact op jou ook, hoor. Ja, precies. Oh, dat is wel best. Daar ben ik erg Als ze van daar de bewust. zaak verkralen, dan is het hier ook niet best, hoor. Ja. Andersom niet. Ja. Ja, Nederland speelt ook een rol. Maar goed. Ja, maar ik heb niet het gevoel dat ik daar iets aan kan bijdragen. Dus ja, je kijkt er wel naar, maar op dit moment... Als toeschouwer, ja. Okay. Ja, dus je denkt, het zal allemaal wel. Eli, maakt je dat trots als Amerikaanse roots ook in jouw lijf... dat ze zo'n invloed hebben, wat je net zegt? Nee, soms hebben ze veel te veel invloed gehad. En dat is ook dat idee, kijk, dat idee van Amerika. Amerika bepaalt niet de gang van zaken meer. En Romney doet alsof Amerika... China kan even... De president bepaalt niet wat Amerika doet. Eigenlijk niet. En Amerika bepaalt niet wat de wereld doet. Ze hebben heel veel invloed. Wie bepaalt het wel? Banken onder andere. Banken wel, maar de president speelt... Ik vind dat hij een behoorlijke rol speelt. Ja, maar Obama heeft minder macht dan heel veel mensen denken, denk ik. Nee, maar ik denk zo'n George Bush heeft ook best wel macht gehad... om met zijn Supreme Court benoemingen bijvoorbeeld. Ja, dus dat is waar. Ja, dat is waar. Wel een oorlog macht dat is waar. En de oorlogen dat we hebben gezien. En ik denk dat de economie, de schuld daar ook heel erg uitvloeit van wie
de macht heeft. Ja, dus dat is ik waar. was Nee, ook ja. geen grote Clinton-aanhanger, maar die heeft wel een balanced budget gekregen in de 8 jaar die hij president was. Ja. Dus ben je trots op Amerika? Of heb je soms ook schaamte? Nou, nee, ik kan niet zeggen schaamte, maar ik vind dat het land soms heel domme dingen doet. En onbewust omgaat met zijn positie in de wereld. Dat doen pubers. Dat doen pubers. Amerika is een puber. Ja, Is net komen Ik kijken. denk overal worden hele domme dingen gedaan door mensen. Toch? Over het algemeen. Ja, denk ik wel. Tijdens de carnaval mag dat. Dan mag ze gewoon lekker leuk gemaakt worden. Ja. En daarover deze documentaire. Dit was Goedemiddag Limburg op deze dinsdagmiddag. Morgen zijn we er weer met een hele nieuwe aflevering. Voor nu, dank u wel voor het kijken.